Op 9 oktober 2024 hoopt de werkgroep 54 plus een gezellige middag te organiseren. Voor oortwinner inwoners van Kalmerswegen omkrieten. Goedemiddag in de studio hebben we Hai van de Zaak. Goedemiddag. Goedemiddag. De werkgroep 54 plus, een gezellige middag. Wat zijn we doen die 9 oktober? Nou, er staat heel wat op het programma. Het is de bedoeling dat men 12 uur dan kan men inrennen. En dan krijg je een bakje koffie. En vervolgens dan beginnen we rond 3 uur. En dan wordt hun even tas prutsen. Vervolgens wordt hun in die middag, daar staat centraal een stukje verbinding. En dat ze met elkaar even lekker koffie drinken. Of dingen even oprakelen van vroeger. Hè? Want dat is uw thema van dat het vroeger al je beter weer. Oftewel in zijn Fries eertijds wie alles beter. Ja. Dat is het thema. En vooral, er worden nog even wat films draait van andere prominente figuren van Kalmersweg. Laat ze de revue in passeren. Er worden, en al je foto's-materiaal wordt gaat men zien, dat is de bedoeling. En vervolgens enorm met elkaar praten. Ja, je hebt iets weer dus heel oorzaak qua dwarpen. Want toen bestuur zware veen nog. En dat is daar gewoon ongroeid on Kalmersweg begrip. Het wie een treje dwarpen en dat is nou Kalmer, toen weer Kalmerswaag en nu is het Kalmersweg worden. Inderdaad, maar vind ik eerste jetrek bij uiteraard, dat moeten we net vieren. Ja, en in principe, het is specifiek voor oud inwoners. Wil je met oud inwoners oproepen om te komen, die dit nou jaren van kom nog deel? Ja, uiteraard. Maar ik denk dat de meesten zich al opjoen hebben, want wij halen meer dan 162 genodigden al. En de hakken vrijwilligers, dan die is mij. Is het een hoogplak in de Trijdorpen? Wij moeten nou wel even plan B uit de kost halen, maar daar ben we nou op dit moment druk mee bezig, omdat, want we gaan nu van een rond 124. Aha. Maar het bloedt net alleen op die filmmateriaal. Er komt ook nog een static show, dat moet ik ook net vieren op het boetenterrein. En de oude kerken, die wordt ook nog hier besteld. Dus de mensen die krijgen van alles te zien van hun gading is. Ja. Je neemt een prominente oud-inwoners van Kalmersweg. Neem ze even in van de mensen van, oh ja, verhip, dat wie hem, of dat wie ze. Nou ja, die Siepen, dat weten we al eerder. Van Hietkamp, Sibbele, Hietkamp. Nou, en nemen ze Fokkema of Willem Beerda. Ze hebben dan een hele berg personen. Ik was er net al je te kwaad, want die even op het scherm komen. Nee, ja. Nou, zak gewild, zo'n drokke jongen. Ik denk met om misschien een tweede jongen te organiseren van meestal die het nog net inkennen. Dat ze van, die gaat dan de kans. Ja, maar dit had ik al een hele historie. Want wij binnen in 2018 jongetje bij mij een omgevingsvisie begonnen vanuit het plaatselijk belang. Want ik zit zelf ook in het plaatselijk belang. Daar hebben we omgevingsvisies hebben we daarvan maken. En toen had men al een jongen van wij willen wat meer met de oude Rijnbaan. En dat kwam ik van de bewoners zelf. En vervolgens hebben we uit de werkgroep Dorpsomtinkers hebben we dit initieerd. Eén keer in de maand dat we iets doen voor de 54 plus. En dat eraan in het begin aardig te warm. En toen weer een berg oud-Kalmerswegers die ergens oorswennen, die zeiden van wie wilde graag ik heen? Nou, dat wilden hun weigeren. Want ja, waar maar je stapje. Waar maar je beginnen en stapje. Nou, dit is de onleiding van dat we zo'n media organiseerd hebben. En uiteraard voldoet dit naar behoefte, dan zullen we dit vaker doen. Mooi. Nou, fijn dat het zo mooi rent. Succes 9 oktober. Ja. Aan een soort willen. Ja. En hele mooie oortekens op. Dank u wel. Hij van de Zaag uit Kalmersweg.